mooi foto, mijn auto. Ah, goeie. We hebben jong met waanden. Ja, een beetje schimmeidje, hè. Maar een beetje tevreden voor, hè. Wat een bolide, joh. Ja, het ligt erop, hè. Wat is dit voor auto? Dit is een Chevrolet Corvette. C4. En is er iets wat deze auto speciaal maakt? Ja, de kleur, heb ik een paar van maken. Heb ik ongeveer 10 van maken in over de hele wereld. En hoe het wordt er? Oh, wel aardig. Had wel per pk, ik denk aan 380 pk en zo wel een goede 1280 dollar bij. Ik doe het haast net te vregen, maar wij een blokje op? Ja, dat kan wel even, want ik zou bij een test dan, hè. Dit zit best. Want een gordel al even om gaan vanzelf, want anders dan... Wat gaan we een probleem nou? Nou. Ahoy. Aha. Allerhaast, Johan, wat gaat er om bij? Ja, je wil een beetje rit, hè. Even mooi foto, of net? Ja, zei het, jongen, heel mooi voor.